Hallo, ik ben Erik en ik ga jullie even toelichten hoe dat Okioki de financiële administratie van ondernemers on track houdt. Okioki is een virtuele assistent die ervoor zorgt dat ondernemers hun facturen tijdig betaald worden door hun klanten en die hun documenten tijdig bij de accountant aflevert. Daarvoor gaat ze zelf op zoek naar alle relevante documenten in de mailbox van de ondernemer en integreert ze tevens met de bankrekening van de ondernemer. Zo streeft ze naar een maximale automatisatie en als ze toch de hulp van de ondernemer nodig heeft, dan doet ze dat via een handig to-do-lijstje. Zo verlost Okioki de ondernemer en ook de accountant van hun kwartaalstress. Want geef toe, het enige leuke aan je administratie is het gevoel als je ermee klaar mee bent en dat gevoel heten we vanaf nu het Okioki-gevoel. Laten we even kijken hoe Okioki voor de ondernemer aan de slag gaat. In de eerste plaats integreert Okioki met de mailbox van de ondernemer. Daarin gaat ze zelf op zoek naar alle facturen. Facturen die als bijlage in de e-mail zitten. Facturen die de ondernemer zal moeten downloaden via een downloadlink in de e-mail, zoals de facturen van Telenet bijvoorbeeld. Facturen die op portalen verstopt zitten, waar je moet gaan inloggen, je paswoord gaan gebruiken, gaan zoeken naar de pagina waar de factuur op staat en dan de factuur gaan downloaden. En ze bewaart ook alle e-mails die zelf een betaalbewijs zijn, zoals de e-mail van de NMBS of een e-mail bijvoorbeeld van Apple, die zelf dus ook het factuur is, en die bewaart ze dus ook voor jou. Als we zeggen bewaren, wil dat zeggen dat Okioki al deze documenten voor jou in het Okioki-archief bewaart. En van daaruit dus ook zelf doorstuurt naar je accountant. De meest handige en snelle manier is dus ook dat Okioki vandaag bijvoorbeeld de e-mail van Telenet vindt in je mailbox, de factuur gaat downloaden achter de downloadlink, de factuur bewaart en die onmiddellijk doorstuurt naar je account. Niet ieder document kan echter vandaag rechtstreeks doorgestuurd worden naar je accountant. Soms zijn er vragen rond een document, vragen die je accountant heeft en die je dan ook jij zelf moet beantwoorden. Om tot die vragen te komen en te weten wat je misschien nog ontbreekt aan informatie of aan documenten, integreert Okioki ook met je bankrekening. Okioki integreert met je bankrekening op zo'n manier dat zij 4 keer per dag je transacties uitleest en ziet wat er op dat financieel kloppend hart van je financiële administratie of van je onderneming, wat er binnen en buiten gaat aan transacties. 4 keer per dag haalt ze die transacties binnen en gaat ze die afpunten met de documenten die ze al gevonden heeft. Dat wil zeggen op dat moment dat Okioki, als ze transacties vindt en documenten vindt, dat ze op dat moment ook kan zeggen of er misschien transacties ontbreken of wel documenten ontbreken. En als ze dus daar een vraag rond heeft, als ze iets ontbreekt, dan gaat ze die vraag op je takenlijstje zetten. Enkele voorbeelden van dergelijke vragen. Okioki vindt een document, maar vindt geen transactie. Wat kan er dan zijn? Het document kan nog niet betaald zijn en Okioki gaat je helpen met het betalen van dat factuur. De factuur kan betaald zijn met een creditkaart en dan is er geen banktransactie te vinden. Of, evenzeer, je kan het factuur betaald hebben met privégeld of met geld uit de kassa. En ook dan is er geen banktransactie die Okioki zal vinden. Langs de andere kant vindt Okioki misschien wel een banktransactie, maar geen document. Op dat moment kan het zijn dat natuurlijk dat document nog in de portemonnee zit, dat parkeerticketje nog in je wagen ligt, of dat die factuur nog in de enveloppe op je bureau ligt. Het kan ook zijn dat je via je bank een transactie hebt gedaan, een uitgave hebt gedaan, die niet voor je zaak bedoeld was, maar die voor privédoeleinden bedoeld is. En ook dat is belangrijk dat je dat even aan je accountant laat weten. Op die manier, door je banktransacties en je documenten met elkaar af te toetsen, geeft Okioki jou een overzicht van alle documenten die je nog ontbreekt in je financiële administratie en zorgt ervoor dat alle informatie die nodig is om je financiële administratie te vervolledigen, dat die tijdig en wel bij je accountant geraakt. Nu, Okioki toetst niet alleen je banktransacties af. Okioki gaat ook je kredietkaartuitgaven opvolgen. En dat is heel simpel. Van zodra je een kredietkaartuitgavenstaat hebt ontvangen, dan bezorg je die uitgavenstaten aan Okioki. En iedere transactie vermeld op die uitgavenstaat gaat Okioki digitaliseren en dus op dat moment ook afpunten met een document. En op die manier volgt ze dus niet alleen je banktransacties, maar ook je kredietkaartuitgaven op. Dus, Okioki vindt je documenten in je mailbox.
stuurt ze indien mogelijk rechtstreeks door naar je accountant. En als er vragen rond zijn, dan gaat ze die na aftoetsen met je bankrekening ook naar jou terugspelen via je takenlijstje. Op dat takenlijstje staan niet alleen documenten of transacties die ontbreken. Zoals daarnet gezegd kan het zijn dat een document een transactie ontbreekt en dat je op dat moment dus ook die factuur misschien zelf nog moet betalen. Okioki gaat je helpen met die betaling. Maar het kan ook zijn dat het over een verkoopfactuur gaat en dat jouw klant jou nog moet betalen. En op dat moment houdt Okioki jou ook op de hoogte dat jouw klant nog een achterstallige betaling heeft en dat je die moet opvolgen. Op die manier vermijdt Okioki dus aan de ene kant dat je te late facturen betaalt, dat je dus boetes krijgt. Maar aan de andere kant vermijdt Okioki ook dat jouw klanten je niet gaan betalen en dat er daar een achterstand oploopt, dat je een cashflow probleem krijgt en dat je dus tijdig daar ook ingrijpt. Laten we even kijken wat dat concreet betekent en hoe dat Okioki voor jou aan de slag gaat met de Okioki app. Nu, ik spreek over de Okioki app, maar Okioki is niet echt een app die je moet zoeken in de Apple App Store of in de Google Play Store. Nee, Okioki is eigenlijk een website waar je naartoe surft. www.okioki.app. Of je nu surft op je tablet en smartphone of op je desktop of laptop naar okioki.app, maakt niet uit. Via ieder kanaal kan je er terecht en log je gewoon in met je gebruikersnaam en paswoord. Eenmaal ingelogd in Okioki kom je uit op je dashboard. Op je dashboard staat een groot geel cijfer. In mijn geval het cijfer 7. En dit wil zeggen dat ik eigenlijk nog 7 stappen verwijderd ben van het Okioki-gevoel of van een takenlijstje dat op 0 staat. En dus de name of the game is, hoe krijg ik die 7 naar 0? En dat doe je door middel van de Okioki-app natuurlijk. Ik ga je even tonen hoe dat je hiermee aan de slag gaat en hoe je dat je handig in no time je takenlijstje van 7, bijvoorbeeld in mijn geval 7, naar 0 krijgt. Laat ons even inloggen. Ik log in met mijn gebruikersnaam en paswoord. Eenmaal in Okioki zie ik dus mijn dashboard met hoeveel taken ik nog voor me heb. In mijn geval zijn het er 7. Nu, Okioki is meer dan alleen een takenlijstje. Okioki is ook een archief van al je documenten en banktransacties. In je archief wil dan ook zeggen dat je naar al je documenten op een makkelijke manier op zoek kan gaan en ze kan terugvinden. In mijn documentenlijst in Okioki kan ik dus makkelijk zoeken. Stel je voor, ik ben op zoek naar een factuur van €49,99. Dat is mijn factuur van Adobe, die vind ik zo handig terug. Of de factuur van de Colruyt. Ook die is makkelijk terugvinden. Ik kan zelfs andere documenten dan facturen en bonnetjes in Okioki bewaren. Ik heb zo onder andere de verzekeringskaart van mijn wagen in Okioki bewaard. En tenslotte kan ik ook documenten zoeken volgens uitgavencategorie, bijvoorbeeld kantoorbenodigdheden. En op die manier vind ik dus ook alle facturen terecht van kantoorbenodigdheden. Ik heb hier bijvoorbeeld de factuur van Max ICT. Ik heb een beeldscherm gekocht. En dat beeldscherm kostte €349. En als ik dus klik op dat factuur, kom ik in een detail waar ik de factuur en de transactie tegelijkertijd kan zien. Zo weet ik altijd welke transactie bij welk document hoort en welk document bij welke transactie hoort. Ik kan mijn document aanklikken en dan zie ik het detail van de factuur, zowel als preview van de PDF als de documentdata die Okioki uit mijn document heeft gehaald. Ik kan evenzeer in dit detail op mijn transactie klikken en dan zie ik alle de details van de banktransactie zoals ik die ook op mijn bankrekening terugvind in mijn banking app. Additioneel op transacties en documenten vind je ook op zo'n detail commentaren of opmerkingen en tekst. Opmerkingen die ik voor mezelf of voor mijn accountant achterlaat en tekst evenzeer voor mezelf of voor mijn accountant, maar die me alleszins bijvoorbeeld kunnen helpen bij het organiseren van mijn documenten. Dergelijke tekst kan ik zelf toevoegen aan mijn detail. Het zijn tekst die Okioki voor jou al heeft klaargezet of die vrij beschikbaar zijn in Okioki. Uitgavencategorieën zoals reizen
restaurant, telecom en zo verder. Maar ik kan ook zelf eigen tags aanmaken die voor mij interessant zijn om mijn administratie te organiseren. Ik heb hier dus op dit moment een tag kantoor aan toegevoegd. Omdat ik die tag kantoor heb toegevoegd op het niveau van dit detail, kan ik dus niet alleen op dit document gaan zoeken in mijn documentenlijst, maar als ik in mijn banktransacties op zoek ga naar kantooruitgaven, dan vind ik in het lijstje dus ook de factuur, of meer bepaald de transactie terug van Max ICT, die mij ook leidt naar het detail van de transactie en het document van de uitgave van dit beeldscherm. Op die manier is Okey-Okey niet alleen een doorzoekbaar archief van mijn documenten, maar ook van al mijn banktransacties. By the way, ik zie niet alleen mijn banktransacties in een lijstje, maar ik kan tegelijkertijd ook eigenlijk mijn bankrekeningen consulteren in Okey-Okey. In dit lijstje zie ik dat ik 3 bankrekeningen heb gelinkt met Okey-Okey. 2 van Argenta en eentje van ING. En Okey-Okey geeft me een handig overzicht van mijn inkomende en uitgaande totalen en het saldo. Voor deze maand of de vorige maand. Ik kan ook op die manier het detail van een rekening bekijken. Ik zie daar de uitgaven en inkomsten voor die specifieke rekening en ik zie een overzicht van al mijn transacties. En bij iedere transactie opnieuw kan ik doorklikken naar het detail met de bijhorende factuur. Nu, op mijn takenlijstje staan vandaag items die eigenlijk een soort van wederhelft missen. Daarmee bedoel ik, wat staat er op mijn takenlijstje? Transacties die een document missen of documenten die een transacties missen. Additioneel heb ik ook nog betalingsherinneringen op mijn takenlijstje staan. Als we hier doorscrollen, dan zie je de documenten en hieronder ook de transacties. Iedere document of transactie is aanklikbaar. En als ik bijvoorbeeld dit document hier, dit restaurantticketje aanklik, dan geeft Okey-Okey mij een handig overzicht van alle acties die ik kan nemen om deze taak op te lossen. Ik ben blijkbaar op restaurant geweest, heb daar 79 euro uitgegeven en ik heb in het restaurant een foto genomen van mijn btw-kastticket. Als ik nu denk van ja, ik heb die uitgave toch met mijn bankrekening gedaan, dan kan ik op zoek gaan naar de transactie, bijvoorbeeld 79 intypen, en dan zal ik zien dat Okey-Okey echter geen transactie terugvindt. Een mens kan zich vergissen en Okey-Okey zal het mij daar ook op wijzen. Blijkbaar heb ik dit ticket of die restaurantuitgave dus niet betaald met mijn bankrekening. In mijn geval heb ik dat ticketje met persoonlijk geld betaald. En kan ik dat gewoon met 1 klik op de knop aanduiden dat ik dat met persoonlijk geld heb betaald. Ik heb klaar gedrukt en op dat moment is dat document van mijn takenlijstje verdwenen. Okey-Okey verstuurt nu dat document naar mijn accountant. 1 down, nog 6 te gaan. Ik heb hier nog een factuur van Telenet staan. Mijn factuur van Telenet heb ik nog niet betaald. Als ik dat factuur aanklik, dan kan ik ook zeggen tegen Okey-Okey, kijk, zet voor mij een betalingsherinnering. Bijvoorbeeld, stel dat ik die factuur wil betalen tegen de 18e, dan zet Okey-Okey voor mij een betaalherinnering op de 18e. Verdwijnt die van mijn takenlijstje nu, 2 reeds gedaan, nog 5 te gaan, en zal Okey-Okey op de 18e februari dit document terug in mijn takenlijstje zetten als een betalingsherinnering. Tegelijkertijd zal ze me ook op de 18e februari een mail sturen met de boodschap: Erik, nog een factuur van Telenet te betalen ter waarde van 63 euro. Op die manier houdt ze voor mij in het oog dat ik al mijn inkomende facturen of mijn aankoopfacturen dus ook tijdig betaal. In mijn takenlijstje heb ik nog 1 document. Meer bepaald dit factuur van Adobe. En het factuur van Adobe heb ik vandaag betaald met mijn creditcard. Betalen met mijn creditcard wil zeggen dat ik eigenlijk op 21 januari die transactie heb uitgevoerd, dat ik dan ook mijn factuur heb gekregen, maar dat er geen enkel spoor van is op mijn bankrekening. Tot het moment dat ik mijn uitgavenstaat van, in dit geval bij mijn Mastercard, van mijn bank ontvang. Op mijn uitgavenstaat van Mastercard in dit geval staan dus heel wat transacties die Okey-Okey nog voor mij gaat moeten opvolgen. En van zodra dat ik dit document dan ook aan Okey-Okey bezorg, zal zij dus ook die transacties 1 voor 1 gaan afpunten
met de beschikbare documenten in Okioki. Vandaag kan ik dus eigenlijk niet anders dan dit document te snoezen tot mijn volgende creditcardafschrift. Van zodra ik het gesnoezd heb, verdwijnt het document van mijn takenlijstje en zal Okioki het terug oppikken van zodra ik mijn uitgavenstaat aan Okioki heb bezorgd. Nu, wat gebeurt er eigenlijk als ik mijn uitgavenstaat aan Okioki bezorg? Okioki maakt dan voor mij in mijn overzicht van rekeningen en kaarten ook een rekening aan voor mijn creditcard. In mijn geval mijn Mastercard. Deze rekening krijg je dus van zodra dat je je eerste uitgavenstaat aan Okioki bezorgt. En als je daarop klikt, zal je zien dat Okioki dus ook een uitgavenpatroon meegeeft van mijn creditcard en dat ze hierop, op dit overzicht, al mijn uitgavenstaten voor mij verzamelt. En wat handig is dat ze dus voor iedere uitgavenstaat mij vertelt hoeveel transacties er op die uitgavenstaat staan. Op deze transactie hier staan er 5, of op deze uitgavenstaat staan er 5. Op deze uitgavenstaat zijn er 4, op deze opnieuw ook weer 4 bijvoorbeeld. En als ik die aanklik, dan zie ik ook iedere individuele transactie staan. Voor iedere individuele transactie die Okioki vindt, zal ze dus op zoek gaan naar een document dat ik gesnoezd heb. En zodra ze dat document vindt, dan zal ze dat document ook aan die transactie hangen. Iedere transactie met een ontbrekend document zal dan ook ten gepaste tijde op mijn takenlijstje opnieuw verschijnen. Op die manier weet ik dat ik ook nog documenten ontbreek die ik heb uitgegeven met mijn creditcard. In het overzicht van mijn uitgavenstaten zie ik niet alleen de transacties op die uitgavenstaat, ik zie ook de afrekening van die uitgavenstaat op mijn bankrekening en ik zie een overzicht van alle documenten die bij deze uitgavenstaat horen. Ik ga even terug naar mijn takenlijstje. Op mijn takenlijstje heb ik nog 4 transacties staan. Nu, als ondernemer ben ik niet altijd bezig met mijn administratie. En ben ik zeker straks ook niet bezig met mijn administratie in Okioki. Okioki verwacht eigenlijk dat je ongeveer 1 keer per week met je administratie bezig bent. Want, wat doen we, of wat proberen we? De berg aan werk die er eigenlijk aan het einde van het kwartaal ligt, gaat ze voor mij opknippen en gaat ze mij gewoon iedere week mee proberen on track te houden. Dat wil dan ook zeggen dat als ik vandaag een factuur op papier krijg, zoals deze factuur van Colruyt, stel dat ik deze morgen naar de Colruyt ben geweest, dan weet Okioki in de namiddag al dat die transactie, of dat ik daar geweest ben, en dan ziet ze ook die transactie op mijn bankrekening staan. Maar als ik van de winkel terugkom, dan pak ik mijn boodschappen uit, dan vind ik mijn factuur, dan leg ik mijn factuur op de keukentafel en dan met mijn Okioki-app maak ik gewoon een foto van de factuur. En dat doe ik door in te loggen in Okioki en op mijn dashboard vindt u de knop Document toevoegen. Als ik op die knop klik, dan kan ik in Okioki een document fotograferen met mijn smartphone of een bestaand document opladen. Op mijn desktop bijvoorbeeld kan ik ook een document gewoon opladen. Ik heb het factuur van de Colruyt en ik voeg dat toe aan Okioki. Okioki gaat dat document nu voor mij verwerken en als ze mijn hulp nodig heeft, dan gaat ze daarmee bij mij terechtkomen. Maar voorlopig staat die transactie nog even op mijn takenlijstje en ik laat die daar ook even staan, want Okioki gaat die zo dadelijk voor mij zelf wegwerken. De makkelijkste manier om met Okioki te werken is eigenlijk Okioki voor mij te laten werken. Ik heb nog een andere transactie op mijn takenlijstje staan en dat is een uitgave opnieuw die ik in het restaurant heb gedaan, ter waarde van €160. Als ik die transactie aanklik, dan gaat Okioki op dat moment mij ook een lijstje geven van taken of mogelijke antwoorden om die taak af te werken. In mijn geval heb ik het ticketje van het restaurant nog in mijn portemonnee steken. Ik haal dat boven en ik maak daar een foto van, of ik bezorg het opnieuw, ik laad het op in Okioki. Als ik dat document selecteer, dan gaat Okioki dat document, zoals je in de achtergrond ziet, aan die transactie hangen. Ik heb mijn transactie en in de achtergrond zie je het kastticket daarop hangen. Ik druk gewoon op klaar en mijn taak is volbracht. Zoals je ziet, heeft Okioki ondertussen ook mijn Colruyt transactie weggewerkt. Op mijn takenlijstje heb ik op dit moment nog 2 transacties staan.
2 wat we noemen recurrente transacties. Recurrente transacties zijn transacties die iedere maand voorkomen, of misschien zelfs iedere week of op een meer niet frequente periode, maar waarvoor ik telkens geen document voorhanden heb. In mijn geval bijvoorbeeld mijn pensioensparen. Ik krijg van Vivium 1 keer per jaar de vermelding dat ik €153 moet betalen, maar iedere maand krijg ik daar geen facturen van. Iedere maand wordt dat bedrag wel gedomicilieerd van mijn bankrekening. Zo'n transactie wil ik niet zelf iedere maand moeten aanvinken. Ik heb immers geen documenten te rapporteren. Daarom ga ik Okioki die transactie voor mij laten automatiseren. Dat wil zeggen dat Okioki iedere keer als er een transactie opgepikt wordt die dezelfde is of van hetzelfde type is dan deze transactie, dan gaat Okioki die voor mij automatisch wegwerken en van mijn takenlijstje weghouden. Ik klik bijvoorbeeld deze van december aan en ik kan dus tegen Okioki zeggen van kijk, we gaan die transactie automatiseren. Het wil zeggen dus dat Okioki vanaf nu op zoek gaat naar iedere transactie die gelijkt op deze transactie van Vivium. Gelijken op wil zeggen dezelfde tegenpartij, hetzelfde bedrag, dezelfde omschrijving en misschien ook dezelfde mededeling. Moest het dus niet over mijn pensioensparen gaan, maar moest het bijvoorbeeld over een lening gaan die ik iedere maand afbetaal, dan kan die lening iedere maand ook een ander bedrag hebben. En dan kan ik bijvoorbeeld het bedrag hier uitvinken en dan zal Okioki niet rekening houden met het bedrag om op zoek te gaan naar gelijkaardige transacties. Ik klik op volgende en Okioki vraagt me nu om minstens een document, een opmerking of een tag toe te voegen aan dit detail, waarmee ik verantwoord waarvoor ik die uitgave van Vivium heb gedaan. In mijn geval kan ik een tag toevoegen die zegt verzekeringen, of misschien zelfs een tag die ik zelf heb toegevoegd, pensioensparen. Ik voeg beide tags toe, ik klik op volgende en nu gaat Okioki op zoek naar alle transacties die aan dat criterium voldoen. Als ik naar de boeking zelf ga kijken of naar het detail, dan zal je zien dus dat Okioki eigenlijk 2 transacties heeft samengevoegd in een geautomatiseerde detail, waar de 2 tags die ik daarnet gekozen heb aanhangen. En als ik dus op klaar druk, dan gaat Okioki in het vervolg ook alle toekomstige transacties die aan deze criteria voldoen, ook bij elkaar zetten op dit detail en van mijn takenlijstje weghouden. Zoals je ziet is mijn takenlijstje op 0. Ik ben op een heel eenvoudige manier door enkele kliks van 7 naar 0 gegaan. Tijd om te relaxen, zegt Okioki, of zoals wij zeggen, je bent helemaal Okioki. Okioki is namelijk het woord van de Maori in Nieuw-Zeeland waarmee ze willen uitdrukken alles is oké, relax. En dat is het gevoel dat wij met Okioki willen meegeven aan iedere ondernemer of iedere accountant rond de administratie van de ondernemer. Het gevoel van het is allemaal oké, relax. Het gevoel van het is oké. Okioki kan alleen maar voor mij aan de slag als ik ook Okioki koppel met de nodige input. De koppelingen in Okioki zijn de volgende. Ik kan Okioki koppelen met mijn bank. Dat is noodzakelijk voor Okioki haar werk sowieso te doen. Daarmee selecteer ik een bank en ga ik een bepaalde zichtrekening van mijn bank connecteren met Okioki. Ik kan een cloud-opslag koppelen met Okioki, Dropbox, OneDrive, Google Drive. Want als ik een folder heb waar ik documenten inzet, dan gaat Okioki die in de cloud ook gewoon oppikken en die documenten meenemen in Okioki. Ik kan natuurlijk Okioki koppelen met mijn mailbox, Gmail, Outlook, een andere mailprovider. En ik kan Okioki koppelen met een aantal leveranciersportalen. En deze leveranciersportalen zijn de portalen waar ik eigenlijk nooit een mail met een pdf of een link naar een pdf van krijg. Nee, het enige wat ik van hen krijg is een uitnodiging die zegt van kijk, jouw factuur staat klaar op ons portaal. Kom het maar downloaden. Dan moet ik gaan inloggen, de pagina zoeken, de factuur downloaden en dat tot bij mijn accountant of in mijn administratie krijgen. Okioki lost dat probleem ook voor jou op. Stel dat ik bijvoorbeeld klant ben bij Velocity, dan kan ik in Okioki mijn gebruikersnaam en paswoord van Velocity opgeven en dan zal Okioki voor mij iedere week gaan kijken of er daar een nieuw document klaar staat. En op die manier gaat Okioki, dankzij de koppelingen die ik leg, met mijn mailbox, met mijn bank, met mijn cloud,
met mijn leveranciersportalen op zoek naar alle documenten en alle informatie die ze nodig heeft om mijn administratie on track te houden. En op die manier zal ze ook alle documenten tijdig naar mijn accountant doorsturen. Nu heb ik nog een aantal settings in Okioki die misschien de moeite waard zijn. In de eerste plaats heb ik mijn Okioki e-mailadres. Mijn Okioki e-mailadres is een van de manieren om een document dat ik vandaag nog op papier krijg, bijvoorbeeld in Okioki te krijgen. Want ieder document dat ik verstuur naar dat e-mailadres komt automatisch in Okioki terecht. Dus stel dat ik een foto neem met mijn telefoon of met mijn favoriete scanner-app van een document, of ik gebruik mijn desktop scanner om een papieren document te digitaliseren, dan kan ik mijn desktop scanner of mijn favoriete scanner-app dat document laten doorsturen naar mijn Okioki e-mailadres. Ik kan die scanner of die scanner-app dat document natuurlijk ook laten versturen naar een cloud folder en dan zal Okioki die natuurlijk ook gaan oppikken. Als ik werk met een online facturatietool, zoals bijvoorbeeld factuursturen.be of eenvoudig factureren, dan verstuur ik vaak mijn facturen vanuit die tool zelf. Dan verstuur ik die facturen niet vanuit de mailbox die ik link met Okioki en zal Okioki die facturen ook niet automatisch kunnen oppikken uit mijn eigen mailbox. In dat geval kan ik het Okioki e-mailadres als BCC-adres instellen in mijn online facturatietool, waardoor dat iedere mail die daar buiten gaat met een factuur ook binnenkomt op mijn Okioki e-mailadres en dus ook binnen Okioki. Een andere instelling zijn je meldingen. Daarmee kan je zelf bepalen op welk tijdstip Okioki jou een melding stuurt dat er een taak klaar staat op je takenlijstje. Als Okioki dat gewoon tussen 9 en 5 zou versturen naar jou, dan komt dat tussen alle andere inkomende mails van die dag terecht en ga je dat zeker negeren of over het hoofd zien. Daarom laat Okioki jou de keuze om zelf aan te geven wanneer je zo'n mail wil ontvangen. Als je bijvoorbeeld dus iedere ochtend om 8 uur op de trein naar je werk zit, dan kan je ook tegen Okioki zeggen van kijk, stuur me die mail gewoon om 8 uur 's ochtends op een weekdag. Of als je op zaterdagochtend aan je administratie werkt, dan kan je tegen Okioki zeggen van stuur mij op vrijdagavond om 8:30 een berichtje of er iets op mijn takenlijstje staat of niet. En de laatste belangrijke setting in Okioki is wat we noemen de startdatum van mijn takenlijstje. Als jij vandaag bijvoorbeeld op de 11e start met Okioki, dan zal Okioki jou vanaf de 11e dus gaan opvolgen. Ze houdt je mailbox in het oog, ze houdt je bankrekening in het oog en gaat ervoor zorgen dat je administratie on track blijft. Maar stel dat je nu zegt van ik wil de ganse maand februari nog in orde maken of misschien zelfs mijn kwartaal, wel, met Okioki kan dat. Want van zodra dat je een bankrekening linkt met Okioki een eerste keer, dan gaat Okioki op dat moment 3 maanden terug in de tijd kijken welke je transacties waren. En die transacties van die 3 maanden bewaart ze ook. Dat wil zeggen dat ik dus eigenlijk nu terug in de tijd kan gaan en kan zeggen tegen Okioki, kijk, in plaats van vanaf vandaag te starten met mijn takenlijstje, 11 februari, gaat Okioki bijvoorbeeld op 1 februari starten met mijn takenlijstje. En dan zal ze alle transacties naar boven halen waarvan ze nog een document mist. Op die manier kan ik niet alleen de huidige maand, maar eigenlijk ook tegelijkertijd mijn huidig kwartaal volledig in orde krijgen. En kan ik bijvoorbeeld starten op 1 januari. Even samengevat. Okioki haalt je documenten op in je mailbox. Ze vergelijkt ze met de transacties op je bankrekening. Op basis daarvan laat ze weten of je document ontbreekt, of je nog documenten moet betalen en of jouw klanten jou nog facturen moeten betalen. En tegelijkertijd stuurt ze alle documenten tijdig door naar je accountant. In Okioki kan ik straks ook betalingen doen en kan ik rechtstreeks straks mijn facturen gaan betalen en kan ik trouwens ook later dit jaar zelf facturen gaan uitsturen. Op die manier zorgt Okioki er dus voor dat jouw financiële administratie altijd op punt blijft en dat je met een Okioki gevoel door het leven kan gaan. Dankjewel.